Oké. Aangename kennis wat iemand mij niet kennen. Ik is Edith Zykes en ik is een helft van die Brothers Nodzas. Met Rado PP. En dat is ook om ik hier is voor Edith Zykes. Ik zie jou mensen. Ik heb jullie zijn tricks naar elkaar en liggen ik dan. Ik heb nog op twee reviews nog skip. By the way, ik maak je zaken. Voor de mensen wat niet is, los een subscribe. Like ze met die video man. Zo weet nee, die gaat er fijne dingen. Iedereen gaat iets doen. Iedereen zal iets doen. Comment daar op wat de tricks je wil. Ik moet nog over ik. Kijken net ik naar. Die mannen mij gaan message. Zo weer voor andere volg mijn bro als je ik zie zo. Los het maar in de comments man. Zien ze. Maar ik kan nou hier bij foto's op aangekomen. Ik zie al klaar naar die mensen, ja wait, die video is klas man. Zaz, amazing, dope, fire trick, dingen bro, die is quite dope. The beat brings back the OG, old school hip hop music and it's such a pleasure to listen to. The lyrics, I speak on my experience to say, yo, zoals dat, ik hoop niet, je gaat de diep dingen zijn mijn bro, is diep in de nacht en ik is like nog een hype mijn bro. Anyway, back to the video. Ik weet niet wat om te verwachten. Dit is old school hip hop beats mijn bro. Zo, yo. Ik ga er echt nou moet. Kijk hier mijn bro, eerlijke waarheid. Ik ben heel big fan meer van old school. Behalve old school hip hop. Alle 2000 zo gaan we naar de 90ste, 80ste, 90ste. Dan is het NWA. Yes. 90s, 1980s. There was a big impact, I mean, Snooki wat dat voor zin in zo. Nee, niet zo matzy. But yo, Rakimela, I mean, ik nog alleen match maken. I mean, ja, cool zijn, nee. Zij zien misschien blueprint. By the way, toen wat motivational rapper gekomen toen ik actually rapper gaan luisteren. Iemand neemt moest nou. Maar terug op die topic, vandaag is ik hier om op foto's op van kijken en die gaat weer een paar Afrikaanse dingen met bro. Die old iets met bro, die mensen gaan je moe met Afrikaans. Ja. Kijk van hier staan van die zware track onvaak. Ik denk als een poem of een boek voor ding. Die gaat het tafel dingen met bro. Die mensen die is het challenge, die gaan wat challenge om die te gaan. Kom eens maken die video's en namen, foto's op, zullen kan zien als foto's opgemaakt. Zo begin die video. Ik zal het nou in het 5 seconds reply. Foto's op, kijken en tik. Zo laat zien, kijken en tik. Let's go. Ja, zie man. Die mensen namen skeren zoeken op Facebook. Let's go. Wat de movie shit gaat die. Die hele movie shit by the way. Kijk maar wat gaat die en yo. Staan Vin Diesel aan bro. In de mijn hond. Alle mensen brillen af. Liam Neeson. I will find you. And I will kill you. Wait, de man is effects me bro en alles zei je.
verkeerd met die prentje. As ek gefotoshopt. Oké, sorry dat ik bij je post. Iets is verkeerd met die prentje. As ek gefotoshopt. As my net ek niks fancy. Alhoewel ek is 'n mensie. So buite jou wêreld en het nie die lenses. Jou frequentie. Wat een ninja Shippuden shit gaat hier aan, mijn bro? Yo, Nike. Die is different, mijn bro. Die is different. Samen man, bro. Om mij man te fighten. Dan is ons een correspondentie. Ik loop stof, los met stof. Zij maakt stof, ze gaan door cross. Ahoy? Nee, kijk, joh. Ik heb zoiets gezien, zoiets. Joh, kijk, wanneer was die video geschikt? 9 months ago was het gedropt. Yo, mijn broer, die video met keuzes geslaten al. Ik heb gezien, die mensen moeten een beetje iets droppen met greenscreen effect en alles. Laat iets gevaarlijk en like. Yo, nee, dat moet die mensen iets geven die video, mijn broer. Ik loop stof, los met stof. Zij maakt stof, ze gaan door cross. Ik zie space van God. Zij maakt stof zoals land door. Zoals wat? Ik loop stof, los met stof. Zij maakt stof, ze gaan door cross. Ik zie space van God oplos. Ik lig stop je melon. X in space waar goed oplos, oké. Zij maakt stof, ze gaan door cross. Ik zie space van God oplos. Ik lig stop je melon, maar oplos. Ik loop rond, tijdens mijn tijd op die jou. Gallons in Afrika moet zij hardlopen met gallon in die jou. Je level 7 is met chill van op jou. Ah, je level 7 is maar chill van geweld. Als je, mijn bro. Als je mensen fight is, hoe ja, zij bengi. Moer man, mijn bro, moer man, mijn bro. Maar je level is gemoer voor een stuk busy. Nee. Ik is eindelijk hier in de video. Yo, wacht, laat ik horen wat die mensen zeggen. Met stof, zij maakt stof, ze gaan door cross. Ik zie space van God oplos. Ik lig stop je melon, maar oplos. Ik loop rond, tijdens mijn tijd op die jou. Gallons in Afrika moet zij hardlopen met gallon in die jou. Je level 7 is met chill van op jou. Miles is alienated. Maar die beat van die een alienated. Het smelt in je oren. Ik moest die binnen grijpen. Met de lang zo zijn moet worden rekenen. Ik smoor het eten. Voor ik die vurk binnen in mijn lijf zet. De diarree laat ook voor mij schrik. Moet mezelf uit dit voor ik Met de lang zo zijn moet worden rekenen. Ik smoor het eten. Voor ik die vurk binnen in mijn lijf zet. De diarree laat ook voor mij schrik. De diarree laat ook voor mij schrik. Wat? Man, goed. Nee, wat? Waarom, Miles? Oh, Miles alienated, like. So dit is alles in zijn kop wat aangaan is zo. Zijn Photoshop. Het smelt in je oren. Ik moest die binnen grijpen. Met de lang zo zijn moet worden rekenen. Ik smoor. Oh, ik moet die pin grijpen met de lang zo. Ze moet worden rekenen. The fuck? Nee, goed. Voor ik die vurk binnen in mijn lijf zet. Sorry, is het. Nee, ja, nou mee praten komen. Diarree laat ook voor mij schrik. Kop in elkaar te horen wat ik eindruk. Die spijscreaturen in meer manieren uit zijn, want ze zijn Poepie man in die video. Away, yo. Ik kan staan niet slapen, die me bro. voor het eten. Voor ik die vurk binnen in mijn lijf zet. De diarree laat ook voor mij schrik. Kop in elkaar te horen wat ik eindruk. Kop nakken zo gewoon, ik druk poepen man. Die spijscreaturen in meer manieren uit zijn, want ze zijn te veel manieren. En deze bieren in die vriezer. Ze zegt, De diarree laat ook voor mij schrik. Kop in elkaar te horen wat ik eindruk. Die spijscreaturen in meer manieren uit zijn, want ze zijn te veel manieren. En deze bieren in die vriezer, maar kost in die mieren. Die wijven dieren, want ze gaan stikken in de spieren. Ik ben het al gebeuren al. Ik kan mezelf recht zeggen, ik ben al geleerd al. Zeg het hier al, het is veel al. Want jezelf weet ik heb ik hier al. Meermaal, zo meer man, het is hier man. Maar het maakt me meer man, maak je laat dat je stier aan mensen. Maar nu komen ze geen story weer aan, zijn we goed. de mensen rijden misschien met crazy mee bro. Like, yo, ik was nog niet gevangen in rij, misschien schiemen. Maar hij riep mensen, like wow. Like die man
kappie. Yo, so jullie vangen wat ik zei. Die man kappie aan met de lijn en zo. Die man schuif je man dan weer goed die song aan weer. Oh, spieren 1000 bieren. Wat een 1000 bieren? Maar nu komen ze in de story weer uit. Zijn we nu goed hiervan? Hard worden en woede. Met hele groepen. Lijkt jullie beheer gaan. Ik probeer dat je mental steeds alweer zijn beheer van. Laat ze gewoon raken en leren. Ah, verdalen door die final boss. Ah, mensen ninja zit nog die final boss nog verdalen. Maar ik like die video met bro. Yo, met bro zijn mythic vibes. Ah ja, die is cinema die mannen. Die is local cinema met bro. Yo. Nou, ik ga nog die video serie op Facebook als ik nou klaar is. Ik probeer dat je mental steeds alweer zijn beheer van. Laat ze gewoon raken en leren hangen. Iets is verkeerd met die prentje. Een zieke gefotosop. Is maar net even niks fancy. Alhoewel ik is een mensie. Ik is een alien als jullie die mensen. Als ik is een alien als jullie die mensen. Als ik is een alien als jullie die mensen. Als ik is een alien als jullie die mensen. Oh, we staan nou maar naar weer op. Nog zit wat nog aan proberen. Ja, maar dan is hij finished. Oh, final boss level of bro. Sainty beat, bro. Away, what is this? Ah ja, what is this? Ik ben die mensen, dus die kingpin van die plek. Ik ben die mensen, dus die kingpin van die kingdom. Was geboren in die gaten tussen bullets en die drain onder groot vlakken. Ik gelieven uitzakken en geslapen op matten als ik lucky was. Om te leven was toch iets wat mijn passie was. Om te leven is toch iets wat mijn passie was. Hij was arm, uit geslapen op mat, uit gelieven, uit die zakken, uit en geslapen op matten. Maar hij te veel om laat go nee. Om te leven is nog steeds iets wat zijn passie was. Slapen op matten als ik lucky was. Om te leven was toch iets wat mijn passie was. Nu zit de leeuw na ik al die jaren. Haasje vast, te veel geld kan schaatsen met kassie pas. Te veel geld kan schaatsen met kassie pas. Ik zei leeuw na al die wat? Op matten als ik lucky was. Om te leven was toch iets wat mijn passie was. Nu zit de leeuw na ik al die jaren. Haasje vast. Zorg over de video daar mensen. Die video het actually gekat. So away. Di man kasi nou is ik al liw na ik alle jaren hasi was away. So ja, dat is gewoon die maar afeindigen. Passie was. Nu zit de leeuw na ik al die jaren. Haasje vast, te veel geld kan schaatsen met kassie pas. Moet mij niet blamen. Ze moeten street fighter wees om te survive. Want die is hier game. Ze moeten street fighter wees om te survive. Want dat is hier game. Street fighter is een game. But I get it though. Kingpin. Composer. Papier langs die droom. Corruptie. Always, die credits ene song me bro. Waar gaat die aan? Want mensen is dom. Of die mensen raar. Die reden hoe. Jerome Le Cordier. Kom je met maat, hij wanneer die dood van jou komt. Dat ik jou in vibes, dus opstaan en reis. Maar niet zoals ik die is in the eyes van society. Ik laat ze toch mensen met sobriety. Verkeerd, maar ik just to fight it niet. Ja, van die duellen en wapens brengen rijkdom in kracht. Wat een production mensen. Nee, die was nou heel iets anders van vandagse muziek. Van vandagse muziekvideo's af mijn bureau. Like, hey yo, what is this me bro? Yo. Nee, ik moet nou weer terug, weer een muziekvideo's vinden en kijk waar die aan gaan, wat ik zal hier aan gaan. Yo. Ons mensen is behind me bro, ons mensen is richtig behind.
die mensen als heet of iets time, maar die mensen doen een staf met bro, foto's op, nee. Hij was staf, oké. So ik ga nou actually uitklop mensen zo, away. Als het tot zover je toch ik het, los een subscribe, een like, een comment. Go subscribe bij Walse Productions sa channel. Los een like, comment daar met bro. Yo, die was echt like nogal dope om te watch. Ik heb zo matchie een breakdown gedaan op die tanga sa si. Op die songs ja, maar nee, die video was like iets anders. Maar fight scene met bro. Nee, wacht, nee. Die is nou kloon met achter één muziekvideo gestaan. By the way mensen, ik heb nog al niet foto's op die kijken, niet tik. Die zware draak vaak, als ik hij buuraan ook. Anyways, ik is hier dit seks en ik is uit.